Die hele Nieuwstad, dat was Duitse middenstanders. Allemaal Duitse middenstanders. Ja. Je had hier Sena, je had hier Keller, je had hier Hunkemuller, je had hier Burman, Hammer, Keller. Ja, Vos. De familie Vos hadden twee zaken. Maar die zaten hier niet volgens mij. Nee, het stukje, dat tegenover, ja, naast het Lottohuis. De Koelmannen zaten daar, de Zwijgmannen zaten ongeveer de bedrijf. In 1946 wie Albert Brenningmeijer etaleur in opleiding bij de CNA-vestiging in Ljouwert. Doe nog het haardkantoor van het concern. Zijn huid wie directeur van CNA Duitsland en wil graag dat zijn zoon ook in het familiebedrijf hier. Maar hij toch de rozoer. Hollandganger, zo waren ze in Duitsland neemt. Hanneke Maaiers of Honsje Mieren hier in Friesland. Ze kwamen uit Eemsland, Westfalen. In het voorjaar met duizenden tegelijk om bij de boeren hier te meen. Maar er kwamen ik lapkepopen mooi. En dat wie een man die het mijn handel in Duits linnengoed bij de dwarren loskwamen. De pilat of pilotfamilie, veehandelaars uit de Waarden, menen altijd dat het echte Friese winnen. Maar nee, het is minder weer. De witse van Paken zien Paken stien net in de Friese Waarden, maar in Bourg-Steinfurt kwamen ze achter. Het wie een linnenvever, een arbeidsmigrant uit Duitsland, die van huis ging om 4 voet een beetje meer geluk en wissegie te vinden. En nou bij het Polen, Bulgaren en Roemenen die het heel iets meer op de dorpen en het platteland van Friesland komen te ween. Zij zorgen ervoor dat wij jongens groenten op een ponnen hebben. Zonder haar geen paprika op een pizza of komkommer in een komkommersalade. En ook het groen van de gemeente Waardhoeken zou er maar zuterig bij staan als Maciek en Asja, te jaren met doeren dan vol, nog thuis in Poznan bij de kachel zitten. Ze vinden het hier wel mooi. Had ons wel in het zin. Misschien blijven ze hier wel voor langer. Of voor altijd. En ach, wat zou er mis mee wezen? We komen hier van een eeuwenoud pad waar de Hanneke Maaiers overliepen. Je ging weg en je hoopte dat je behouden thuis kwam. En voor de mensen die achterbleven was dat natuurlijk hetzelfde. Ja. Maar hier is dus iemand achtergebleven. Is iemand achtergebleven die nooit meer terugkomt. Waar de familie waarschijnlijk ook nooit de plek heeft kunnen bezoeken waar het gebeurd is. De familie misschien niet eens het pad weet. En ook niet weet waar zo'n man gewerkt heeft. Waar hij geleefd heeft. Ze kwamen met honderden en duizenden tegelijk. Je had de gevaren van de moerassen waar je in weg kon zakken. Dus je moest gewoon over de hoge paden gaan die er waren. En een ander gevaar, wat vooral op de terugweg belangrijk was, waren de struikrovers. Want die mensen hadden al hun geld, wat ze verdiend hadden, pas aan het eind van hun werkperiode in Nederland gekregen. Nou, dat wisten die struikrovers ook. Dat wist men. En dan bij nacht en ontij als het donker was. En het kwam zelfs wel eens voor in de eigen groep. Ja, dan werden ze beroofd. En als je daartegen verzette, dan werd je doodgestoken. Achterblijvers of de mensen die hier woonden, groeven dan in de grond een kruis. Diep, een halve meter ongeveer. En dan moest de boer of de buren die hier woonden, die moesten zorgen dat dat onderhouden werd. Ja. En zo zagen al die poepenkruisen... Zo zagen die poepenkruisen eruit, ja. Ze komen van veel plekken, maar als je het op Friesland betrekt, dan is Westfalen en Neder-Saxe, dat zijn eigenlijk wel de gebieden waar de meesten vandaan kwamen. Omdat het daar ook zo arm was. Vroeger, als je werk zocht, dan had je een soort markten. Kijk, wij hebben een arbeidsbureau. We hebben online ook nog van alles. Maar vroeger ging je naar een plek waar veel mensen waren. Waar was dat? Dat was op de markt.
En dan kwamen de boeren, de agrariërs, die sterke jonge kerels zochten, of heel ervaren werkers, die kwamen daar en die keken dan. Het was echt een soort echte markt van welke mensen ze het beste van de passen. En dan had je, als je geluk had je een goede boer, dan kon je dan volgend jaar daar misschien wel meteen naartoe. Die Paken weer een echte hiersteman. En wij zijn altijd... Aan een achternaam is soms te zien waar de familie oorspronkelijk komt. In de familie Pilat gie je altijd het gerucht dat ze van ouds uit Frankrijk kwamen. Dat verhaal dat diert ik wel goed op jullie feestjes. Maar doet een van de familie serieus onderzoek naar die blikken dat dat helemaal net klopte. Hier, zo hier staat de naam Pilat. Dus dit is Boer Steinvoort. En dan haast het boerdegebied Hallig. En daar staat Pilat. En dat is de bjorkerij. Waar het nou nog steeds Pilaten op waaien. Ja. En om 1800 hinnen, binnen 2 man, 2 neven, binnen daar wij naar Friesland kwamen. En dat waren linnenwevers. Boer Steinvoort, Duitsland, daar komen ze voor. En dat weten ze nog maar correct. Maar nooit ze het weten, en dat is wel mooi, hebben ze geregeld contact en zorgen ze elkaar tenminste 1 keer in de 2 jaar met een familiereunie. De laatste familie die daar wennen, die hier maar 1 zoon, dat was Johan Pilat, en 1, 2, 3, 4, 5, 6 dochters. Dus die namen verdwijnt er nou eigenlijk omdat deze man, ja, als enigste Pilat die er nog 4, ik weer 2 dochters kreeg. Dit is een foto van de Pilathoofd in, rond 1900 zeg maar. Een neef is hij, Rink van der Velde, en dat wie een Fries geschreeuwen. En die was wel heel erg geïnteresseerd in die familiegeschiedenis. En die had mij zijn zus onderzoek dienen en die had toen ontdekt dat wij Duitse roots hien. En daar is een map op kwam en die lijkt hier ergens. Op dat rekening zit dat er net op. Even zien. Als band, toen wie ik zing het alweer, die ik echt filosofie en hoe wat er al iemand net de helje wie dat ik in Duitsland. Oh ja, weet. Dus ja, dat had wel zeg maar de zaak in gang zetten. Ja. Dus nee, Sietse, die wie eigenlijk, dacht ik ongeveer, daarna is Sietse eigenlijk de eerste West die komt op die is. En later ben wij er West en wij zijn er Tegere West. Nou ja, verschillende familieleden. Dat weer een beetje zo'n bedevaartsoord, wist wel. Dan moeten we nog graag even zien hoe het... En we zijn er altijd heel goed ontvangen door die mensen. Ja. Heel uitgebreid. En die mensen ben je dus West. En op deze plaats. Ja. Dus dat is echt wel eigenlijk uniek, denk ik. Er zijn net volle mensen die uit Duitsland komen, Friers uit Duitsland, die nog zo'n band hebben met hun stam. Nee. Dus in wezen kunnen we zeggen, wij zijn toch wel aardig gastarbeiders die aardig integreerd zijn. Want tot voor kwart min wij wakker dat we Friers zijn, maar we binnen eigenlijk gedeeltelijk Duitsers. Ja. Dit weer dus de laatste... Ik heb wel meer begrip gekregen van het fenomeen gastarbeider. Vertel. Nou ja, ik bedoel, die mensen die zitten in de kniepen, echt die vluchtelingen en ik. Bij u zitten ze echt in de kniepen, want er was al een oorlog, een soort problemen met loon. Wie viste meer loon voor die mensen, dus krijgt als na de oorlog om Jelle, die is immigreerd was naar Canada, is later weer omkwam, is hier weer op een plaats verder ging. Maar die moest toch echt voort, omdat het eigenlijk te min groen wie en te min. En dat weer bij die mensen niks zo, of net? Ik denk dat de mensen die het overleven, die er doorheen komen, dat zijn mensen die zich aanpassen kunnen. Dus juist natuurlijk die linnenwevers die wennen in Duitsland, die in daar hun plak. Maar daar hebben ze geen toekomst. En Zadwan, de bezen naar Noord-Friesland kwam. En dat wie in die tijd natuurlijk wel een heel vier voort. Dat wie te gaan een hele aardige tippel, neem ik om. Dat was in het algemeen. Wel mij emigranten vanzelf, arbeidsemigranten, dat is zoals nou ook bij die mensen bij die bootjes. Dat is een hele tour om weer te komen. Dat is natuurlijk met u's vader en ik uit Duitsland West. Weer toch een beetje een gok van, jongens, we gaan maar naar Friesland aan. Men wist wel dat het hier rieker weer, dus daar weer wat te helden, dus daarheen. En dat betekent ik wel dat wel de tuchtige, om even Duits, de tuchtige mensen weer, denk ik, die deze kant op kwamen. En nou ja, daar is echt die handelsgeest uit kwam. Of het nou kei, wien of pinken, of in dit geval meubels, zeg ik maar zeggen. Ja, en ik heb dan meer in die vee-export zitten.
wel initiatief, denk ik. Hè? Ja. En, of net, of zoek dat verkeerd? Ja, dat ben ik wel. Ik ondernemend, handelsgeest, maar ik wel eigenzinnig. Ik wil de vrijheid hebben Ja. hè, om te ondernemen. Het Ja, is, ja, en net bijvoorbeeld de autoriteit. net zo goed in onpas. Op een gegeven moment heb je werk en je ziet dat het in dit land makkelijker is om geld te verdienen. En zeker de mensen die ook handelden. Want er zijn naast de poepen die als Hannekemaaiers trokken met hun zeis voor het agrarische land ook mensen geweest die onder andere met linnen en linnenproducten hierheen kwamen. Die we zien als de Vindookspoepen of de Lapkepoepen. En ja, die zagen dat hier verdienste was. Dus die bleven gewoon in eerste instantie dan langer in Nederland. En dan gingen ze weer terug. En uiteindelijk zullen er een heleboel getrouwd zijn. Want dan vonden ze hier misschien een leuke vrouw. En misschien trouwden ze de vrouw die ze meegenomen hadden. Ze blijven hier omdat het economisch interessant is voor ze. En het is ook gewoon werkelijk waar dat uit Duitsland, onder andere, heel fijn linnen kwam. En dat was een product waar heel veel mensen behoefte aan hadden. Maar er was ook heel mooi wol, er werd ook heel mooi gesponnen. En er waren ook halfproducten die half van wol en half van linnen waren. Dus je kon ook hozen, kousen, van alles was er van die materialen, allerlei kledingstukken. En daar gingen die mensen mee langs de deuren. We zijn op weg naar Tecklenburg, direct door de grens bij Enschede. Hier woont het Albert Brenningmeijer. Hij is 94 jaar en telg uit de CNA Brenningmeijer-familie, waarvan de voorouders jou in de 19e eeuw als lapkepoepen naar Friesland kwamen en die snits haar eerste winkel in Stoffen opzetten. In 1841. Nou, en dit is natuurlijk de familie die zich in wezen in de loop van de historie het best heeft gemanifesteerd. Ook het rijkst is geworden in die handel. Want het persoonlijk vermogen van de familie Brenningmeijer in Nederland wordt geschat op 21 met 9 nullen. Albert Brenningmeijer kies net voor een carrière in het bedrijf, zoals zijn hij graag wou. Een beslissing die net zonder gevolgen weer. Ik heb daar natuurlijk ook opgegeven. Ik ben geen rijke man geworden. Ik leef als architect. Ja. Dan ben ik tevreden met het kleine boerderijtje waar ik nu leef. Ja. Ja. Maar dat wil net zeggen dat hij geen belutse familielid meer is. Oh nee. Want je moet het niet vergeten, uit hetzelfde dorp Mettingen zijn ook gekomen familie Vos, familie Lampen en familie Hetlager en een heleboel. Allemaal die latere textielhandel zijn allemaal uit hetzelfde dorp gekomen. En dan hebben ze dat hele Friesland ingedeeld volgens de families. En de familie Brenningmeijer had de streek van Leeuwarden naar het noordwesten. En dat zijn die dorpen waar vandaag nog Fries gesproken wordt. Dus mijn grootvader heeft ook een beetje Fries gesproken. Waarom hadden ze succes? Die anderen hadden ook allemaal succes. Toen ik in Amsterdam in de zaak was, er waren in Nederland nog ongeveer 50 textielzaken, dus confectiezaken, allemaal van Tudden. Allemaal oorspronkelijk van Tudden uit Westfalen. Ja. Kraaienborg, Pik en Kloppenburg, komt allemaal uit deze streek. Ja. De vaders waren bijna het hele jaar, namelijk 10 maanden in Friesland, alleen onderweg. En de moeders met de families woonden in Mettingen. Dat was veel voordeliger dan naar Holland om te trekken en geen eigen landbouw meer te hebben. Dat is het belangrijke. Ze waren eigenlijk wat in Duitsland heet zelfverzorger. Iedere familie had hun eigen landbouwbedrijf. Zelfs de melk van de koeien hadden ze zelf. En zo hebben de mensen geleefd. En de vaders kwamen alleen maar 2 keer in het jaar naar huis met Kerstmis en in de zomervakantie. Dat was 2 keer voor 4 weken. En zo was het leven van ook mijn grootvader nog.
Rond 1800 binnen 12 linnenwevers uit Duitsland wij naar Friesland kwam. En een daarvan is linnenwever geworden in Peerses. En de linnenwevers die hier in toekomst, dus die zoon van de Jan Berend, die had contact gekregen met de fiscus van Moddergot. En die is daar introuwd met een mans. En met die mansfamilie had hij 2 been gekregen. En met hun treien en met orenmeesken hingen ze een fiscusboot. Toen ben ze opvallen trouwens 2. En uiteindelijk binnen maar 5 skippen van 21 die het redden hadden. En alle orenskippen binnen op zee belangen. En onder oren deze 3 piloten, daar is nooit weer wat van weerom. De naam is verdwenen. De naam is verdwenen, ja. En kom je er ook wel? Had je een familie daar hebben? Nou ja, en we zijn hier ook wel eens een keer met de Duitsers geweest, kan ik me herinneren. Ja. Want uw Duitse vrienden en familieleden die vonden dit ook wel eens keer vanzelf. Hè? Want ja, die wisten helemaal net dat ze ook nog fiscusfamilie hier. Nou, dus, en dat hun eigen naam weer besteedt, dat doet je dan wel wat. Kijk, dat is wat wanneer wij in Duitsland binnen en we zo daar de naam pilothoofd hier, dat doet je wel wat. Het maakt misschien wel weer even skin maken, weet ik niet. Het hoofdkantoor van Nederland is hier gevestigd geweest. En helemaal bovenin, daar zaten de ateliers. En heel veel van die nazaten van die families zijn allemaal met elkaar getrouwd. Dus de Kellet trouwde met de Vos trouwde met Rond, maar de Rond trouwde met de Gene. Nee, dat volgen namen allemaal. Wat zeg je? Dat zijn ook moffen, ja, maar of het daar iets mee te maken heeft, weet ik niet. Maar ze hadden heel veel verbasteringen van dat woord maf. Mof. Maf en muf en maf en mof. Dus ze hadden heel veel verbasteringen. Muf, muf, maf, maf. En toen kwam ik in Leeuwarden in de opleiding bij CNA. Dat was een overeenkomst met mijn vader. Ik wou architect studeren, maar mijn vader zegt, ga maar eerst kijken in onze firma. En daar heb ik de hele opleiding meegemaakt. Na zijn opleiding in Ljouwert werkte Brenningmeijer nog een aantal jaren bij de firma in Amsterdam en Londen. Bruts toen met het bedrijf en kees voor een opleiding architectuur en bouwde in Nederland en Duitsland benamelijk squalen en tjerken. Toen de voorouders leefden, toen speelde de godsdienst een hele grote rol in het menselijke leven. En gezien Westfalen en Bettingen helemaal katholiek was en Friesland helemaal protestant, was dat ook een reden voor de vaders om de families niet naar Friesland te brengen. Dat was dus niet alleen maar om economische redenen, omdat ze in Westfalen zelfverzorgers waren, maar het was ook de godsdienst die een grote rol speelde. Want ze wilden niet graag zien dat de dochters met een protestant gingen trouwen. Daar moeten we altijd over nadenken. De tijden zijn enorm veranderd. Vandaag speelt dat helemaal geen rol meer, ook in onze familie niet. Maar dat neemt niet weg dat de traditie altijd nog gewaard wordt. Zo is het bijvoorbeeld bij onze familie altijd nog gebruikelijk. Als een huwelijk uit elkaar breekt, dan breekt ook dat vertrouwen van de firma met de familieleden breekt net zo uit. Dus iemand die zijn huwelijk niet kan houden, een huwelijk is uiteindelijk een toezegging voor het hele leven, een band. En datzelfde verband met de firma werkt net zo. Dus iemand die zijn huwelijk verbreekt, moet ook met de firma breken. Die kan dus niet verder in de firma blijven. Hij krijgt natuurlijk zijn kapitaal uitbetaald, dat is een andere vraag. Maar hij kan niet verder voor de firma werken. Het vertrouwen is onderbroken. Dat is de grondslag. En dat is een van de hele belangrijke traditionele strekkingen die in de firma zijn. Buitendien voor de firma interessant is dat de firma een hele opbouw over de hele wereld gemaakt heeft met eigen kapitaal. De firma is nooit aan de beurs geweest. Dus ze hebben altijd zoveel geld gespaard dat ze nieuwe zaken konden openen met eigen kapitaal. En dat is uitzonderlijk in onze tijd. Er is bijna geen andere grote firma die dat gepresteerd heeft. De Poys is ook, die stamt ook daar vanaf, de supermarktketen. We denken allemaal het is Fries, maar het komt allemaal oorspronkelijk ergens anders vandaan.
En dat is ook mooi, hè? Want zo hebben Nederlanders ook in het buitenland bedrijven gesticht. Ja. Het is mooi dat de wisselwerking er is. Het is goed dat mensen op zoek gaan naar betere leefomstandigheden. Dat is menselijk. In de gemeente Waardhoeken en het Beeld wen je, een roege schatting hier, op dit stuit een paar 100 mannen en vrouwen uit Eerst-Europa. Van een groot pad uit Polen, Hongarije en Bulgarije. Ze doen het werk in de glastuinbouw, de groenteverwerking, maar ik ben boer als melker en in de bouw. Nederlanders binnen van dit werk amper te vinden, maar toch dat het zwier en eentonig werk is en de leen relatief leeg binnen. Ze wonen vaak met meerdere in één huis en betalen dan €90 per persoon per week voor een bed. En dat is voor een loonarbeider weer een heel bedrag. Maar voorlopig is het nog beter als thuis. Hier verdienen ze €10,30 bruto in uren en dat is wel 3 keer zoveel als in Polen. Ze kunnen ervan sparen en dat is het doel. Dit is Helena. Ik heb haar vragen om voor u te tolken bij Maciek en Asja in Vrouwborn, die hier met meerdere collega's in één huis Dzień zijn. dobry, dzień dobry. Hej, witam. Hej. Cześć. Czuję zapach lasagne. Ik Helena komt uit Polen, woont hier al 10 jaar en werkt als onderzoeker bij het appelveredelingsbedrijf HZPC. To akurat fajnie. Nie, no bo ja chciałem testować te zjadalne, Zelf kwam ze hier voor de liefde. Maar waarom Asja, vreegt ze? Pracowałam. Rok temu wyjechaliśmy do Niemiec właśnie z Maćkiem. Zij heeft in Polen een baan gehad, maar op een moment ze zagen het niet meer zitten, want ze wouden meer geld verdienen en een betere leven hebben. Ja, bardzo fajnie. En hoe gaat dat dan? Hoe kom je dan samen te lonen? Bardzo dobrze. Znaczy to było taki dziwny traf, bo Ze zaten thuis in Polen en aan het denken, wat moeten wij doen? En haar vriend dacht, nou ik bel even onze vriend, die zit in Nederland. potrzebują właśnie w tej agencji ludzi do pracy. Ze hebben hem gevraagd, hey, hebben ze mensen nodig? En dat was op zondag. En donderdag zaten ze in Nederland aan het werk. Asja komt uit een liets dorpje dat ze in de grens tussen Polen en Oekraïne loopt. Een dorpje lieke groot als Vrouwborn. Hier binnen de mensen wat goddelijker en socialer, zegt ze. Maciek, haar vriend, komt uit Krakau en werkt het langer als haar in het buitenland. Doet ze memstoor, boeder voort. Zocht het avontuur, bedaarde eerst in Engeland, moerde Asja en werkt het nu te jaren met haar bij AB Vakwerk. Op dit stuit bij de gemeente Waardhoeken. Na początku byli tacy trochę nieufni. Het begin was moeilijk, want eerst hij heeft een beetje idee gehad dat misschien ze hebben wat verkeerde beeld van Poolse mensen gehad. Dus iedereen heeft wat meer afstand gehouden. Maar dat was snel zeg maar ontdooid, want ze begonnen met heel veel grapjes. En op een moment is het gezellig geworden. Ook de management en zijn baas is superleuke iemand. Op een moment was het zo dat iedereen heeft gelijke werk gehad. Niet zo dat Poolse mensen moeten meer en harder werken. Dat was voor iedereen gelijk en dat zorgt ook voor de betere sfeer. De Polen hier in Vrouwborn hebben het goed naar zin. Alhoewel het leven echt wel wat van een wachtkamer heeft. Het is haar er al jaar om begonnen om goed geld te verdienen en dan aast we waarom naar Polen om daar dan een echt bestaan op te bouwen. Nou staat alles in het teken van werkje en wachtje. En dat we toch de meeste werkjouwers hier ook van haar verwachten. Jest z drugiej strony tak, że jesteśmy na telefon cały czas, musimy być na telefon, prawda? Ze moeten altijd telefonisch bereikbaar zijn. Want mocht iets gebeuren, moet altijd iemand aan het werk komen. En heel vaak, nou ja, als iemand niet kan komen, dan word jij gebeld. En om een goede zeg maar, positie in die bedrijf te houden, moet je snel reageren. Dus je kan niet nee zeggen, want dan gaan jou niet meer werk bieden of zo. Ja. Miss
Pola? Of haar thuis? O ja. Czy brakuje ci Polski, twojego domu? Tęsknisz za tym wszystkim? Tak. Ja. Hey, spoko. Ja, zij mist het. Niech to wytnął. Nie martw się. Maciek en Asja zijn op dit stuit in Polen met vakantie. Ze stuurden van een weekend nog wat foto's. Van het dorp, de omjouwing van waar ze wij komen, het huis waar hij geboren is en zijn huid nog wennet. Hier werd zijn beppe wennet en werd hij en Asja ook al een stuk groen kocht hebben om de letter een eigen huis op te bouwen. Na pewno chyba chcielibyśmy jednak... Hij wil terug naar Polen, want hij denkt aan misschien de toekomst aan de familie en kinderen. Dan zou hij willen de kinderen in Polen krijgen, zeg maar, en opgroeien. Na swoje już tak jakby powiedzieć. Chciałbym rodzinę w Polsce już założyć. En daarom ze hebben die land gekocht en ze hopen dat ze binnenkort beginnen met huis bouwen. Budować dom. Maar de situatie in Polen en de regering helpt niet, dus hij hoopt dat dit gaat ooit veranderen. En dat ondernemen willen, dat van jezelf gaan, dat zit er bij al hier ik wel wat in. Lesjak Lies uit Poznan heeft het hier naar zoon hier wel besjoen en gaat door een paar weken waarom naar huis. Zijn grote leven heeft al die tijd op hem wachten en daar zal er nou mee trouwen. De Poolse economie loopt aan, het werk betalen terk hield hij beter en misschien begint er wel wat voor hemzelf. Ik zeg als Moiski wel helemaal net waarom en is een sushi-winkeltje begonnen in de Bouwmaastraat in Sint-Tonne. Goffer Kitchen, oorhelje en catering. Nou nog naast zijn werk in de Griente, maar waar weet? Neven zijn maten smaakt het zijn haar beter als hokkersoesje dan ik, die in jou het krijgen kist. Zo hij de man van CNA achterna gaan. Het begin van een Beeldspoolse multinational in Japanse snacks. Het liek het hem wel wat. En waar zal het zezen? Aktorem. Staat to jasne. No, to się bardzo szybko obstawia, bardzo fajnie. Łatwo można szybko wszystko stracić. Nie, dzięki. Myśmy lasagne przed chwilą jedli, także... 2 razy już? Disruptieve schepping van de poëcinema. Prastootje in mij? Tien waar prasto nou? Een thema met variaties. Ja, ja, ja. Breng ik losse lettertjes, dat wordt kathedraal of puinvalverhaal. Wis wier sis ik jimme. Oerskietnis wie ieders takkomst. In het begin wie het beeld, mijn knal verschijnt. Dirigent, dualistisch. Van een flatscreen, splitscreen, stomme doven, touchscreen, scream. Ik kan wel roppen, sjoch nou eens hier, harkjes. Volg je mij en mime, mim, mem. Ik dis dij, do dist mij. Disruptief. Abrupt. Ab mij. Stieterig de taal. Stieterig het beeld. Stieterig het lippen. Stieterig de dee. Mime, mim, mem. Ik ben clear. Schepping.
is net meer.